Dan naar Bob Peters, vol op de slof met links in de Winkelhaak. 1-0 voor Lierse. De vierde seizoenstreffer al voor Bob Peters. Leeman kopt door en vol met links. Schippers is geklopt. 6 minuten na de openingstreffer mag Aalsten corner trappen. De bal komt bij de Vleeschouwer door de benen van Mampai. En het staat meteen gelijk. 1-1. De hoekschot met Van Wanbeke. Krencevic die teruglegt. De Vleeschouwer in 1-tijd. Mampai geklopt. 1-1. En dan lijkt Eendracht Aalst gelanceerd. Kijk naar deze knappe actie van Chris Timmerman. Een goed schot en een prima save nu van Mampai. Een veelbelovend matchbegin dus, maar het tempo blijft ook nadien strak. De match gelijk opgaand, maar goede kansen blijven uit. Op het half uur ziet David Brokke Bob Peters vrijstaan, maar de voorzet wordt door Nick Schippers knap geplukt. Gescoord wordt er niet meer in de eerste helft, ruststand 1-1. Na de rust is de eerste serieuze kans voor Aalst. De Vleeschouwer bedient Eddy Krencevic met de 1-2 aan de voet, maar hij schiet hoog over. Er zit serieus wat vaart in de tweede helft. Vrijschop Brokke op de paal via Schippers en dan in corner. De partij blijft goed over en weer gaan met lichtveldoverwicht voor Liers dat op zoek blijft naar een tweede goal. Snoeks met een voorzet. Bal naar Brokke, maar die stuit van de voet. We zijn 19 minuten ver. Bijna halfweg de eerste helft intussen vrijschop. Huismans en knap van Stefan de Smet 2-1. Stefan de Smet in de ploeg ten nadele van de geblesseerde. Goossen brengt met deze kopslag Lierse op voorsprong. Lierse is nu echt baas, nieuwe aanval. Brokken en dan Bob Peters opnieuw. Schippers redt en Van der Hoorn in tweede instantie keert van de lijn. Het slotoffensief van Aalst levert niks meer op. Wel nog een goede counter van Lierse. David Brokke, achterna gezeten door de Vleeschouwer. De voorzet naar de ingevallen Dessouza en 3-1. Een knappe goal van invaller Dessouza. Vreugde op het lisp. Lierse behoudt het maximum van de punten na een 3-1 zege tegen Eendracht Aalst.